De moslimgemeenschap wereldwijd viert vandaag het einde van de vastenmaand Ramadan. Traditioneel wordt dan ook Eid al-Fitr gevierd. Onze redactie bezocht twee Eid-gebeden die vanmorgen zijn gehouden. Tijdens Ramadan mag er niet gegeten en gedronken worden. Eid al-Fitr wordt door de moslims ook het suikerfeest genoemd. De Stichting der Islamitische Gemeenten in Suriname, de SIST, heeft het Eid-gebed gehouden op het Onafhankelijkheidsplein, terwijl de Surinaamse Moslim Associatie SMA een Eid-gebed hield te Livorno. Ter plekke spraken wij minister Bronto Somohadjo van Binnenlandse Zaken. Vandaag als moslim een bijzondere dag, een vreugdevolle dag, een belangrijke dag, een dag vol eigenlijk met feest. Maar aan de andere kant, wij leren ook als moslims, als één van ons pijn heeft, hebben we allemaal pijn. En denken we met pijn in ons hart aan de situatie in Palestina. Maar desalniettemin, we zijn dankbaar dat we de vaste maand hebben kunnen volbrengen. De vaste maand is voor ons spirituele en lichamelijke reiniging, geestelijke vernieuwing. En ik hoop dat mijn moslimbroeders en zusters die hebben meegedaan met het vasten, als herboren uit de vaste maand komen. En de niet-moslimbroeders en zusters, ik blijf dat zeggen, wil ik bedanken voor hun solidariteit. Bij mij op kantoor gingen ze niet eten of drinken voor mijn neus, wat helemaal niet nodig is. Ze gingen eten brengen wanneer ik moest ontvasten. Dus ik bedank ook de niet-moslims voor hun solidariteit. En dat is de kracht van onze natie, dat we in dit land naast elkaar en met elkaar kunnen leven, ondanks verschillende religieën. Waarnemend president van Suriname Ronnie Brunswijk nam ook deel aan beide Eid-gebeden. Volgens Brunswijk brengt de moslimgemeenschap op hun eigen manier een offer om lichaam en geest rein te houden. Michel Souban, voorzitter van de Surinaamse Moslim Associatie, geeft aan dat tijdens de vaste maand de moslims zich niet alleen onthouden van voedsel, eten en vleeselijke gemeenschap, maar dat er ook andere regels zijn waaraan de moslims zich moeten houden tijdens deze periode. Ik wil ze allemaal bedanken voor de offer om een hele maand lang te vasten, om te bidden voor Suriname, voor het land en voor de totale gemeenschap. Dat hebben ze gedaan, ze hebben offers gebracht en dat wordt zeer gewaardeerd. Ja, en dat is de boodschap dat we de moslimgemeenschap moeten zien als de Surinaamse gemeenschap ook. Ja, en wanneer ze activiteiten hebben, dan zie je dat ze ook de eenheid die ze hebben, dat ze dat uitstraalt. Maar ook hun bijdrage aan de ontwikkeling van het land vinden we heel bijzonder. Ja, vandaar dat ik ze kom feliciteren met hun gebedsdag. Eten en drinken zijn noodzakelijke dingen voor ons. Wij moeten die ook laten, terwijl we dat nodig hebben. God zegt, luister, ik laat je zien dat dingen die nodig zijn, je kan laten omdat je zegt, ik doe het om de wil van God. Waarom ga jij die schadelijke dingen dan niet laten? Er zijn zoveel schadelijke dingen die lichamelijk schadelijk zijn, die ook geestelijk schadelijk zijn. God zegt, laat alles nu één keer. Wat je normaal moet laten, moet je ook laten. Alles zondige daden. Alle zondige ideeën, zondige planningen, zondige uitspraken. Alles moeten wij laten. We moeten niet roddelen, we moeten niet liegen, we moeten niet beschuldigen, we moeten niet twee dag zaaien, niet opruien. Dat alles is altijd verboden en tijdens Ramadan moet dat ook verboden zijn. Op verschillende locaties hebben de moslims Eid al-Fitr gevierd met elkaar. ATV wenst de samenleving een gezegende Eid Mubarak toe.